Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er een dode vrouw is aangetroffen in Sabana Hoendoe. Dat gebeurde gistermiddag. Toen kreeg de politie een melding. En daar lag een vrouw, een lichaam van een vrouw, dus ze is al enige tijd geleden overleden. Haar lichaam was gewikkeld in een laken. Het lichaam was in verregaande staat van ontbinding. Op dit moment is niet duidelijk of het een jonge of oude vrouw is. Ook niet de nationaliteit is nog niet bekend. Wel dat ze heel veel bolita's, bolletjes in haar lichaam had. En dat lijkt ook de reden waarom ze is overleden. Treurig is natuurlijk dat ze in de mondi is gelegd met een laken eroverheen. En verder, niemand heeft er meer naar omgekeken. De politie heeft de zaak in onderzoek, maar het is natuurlijk wel een hele serieuze aangelegenheid en treurige aangelegenheid. Duits ziet geen reden tot bezorgdheid, dat zegt de immunoloog Ashley Duits. Hij reageert op de grote toename van het HMPV-virus. Vooral in China zijn er heel veel mensen momenteel besmet met dat virus. Het is een virus dat de luchtwegen aantast en volgens hem komt het in bepaalde periodes vaak voor. Er is veel speculatie over de toename van infecties met het virus in China, maar volgens Duits is er niets ongewoons aan. Ook is er volgens hem geen reden om bang te zijn voor een nieuwe pandemie, zoals bij COVID-19. Het gaat om bekende virussen die in bepaalde seizoenen vaker voorkomen. Ze zijn vergelijkbaar met het influenzavirus waarvan je griep krijgt. Politie pakt overvaller snel op. Snel werk van de politie, want maandagochtend reed er een man op de Winston Churchillweg voorbij Good Choice, de supermarkt daar. Hij schoot in de richting van iemand die voor de deur stond. Die werd niet geraakt. Maar de politie heeft natuurlijk wel meteen onderzoek gedaan wie de schoten heeft gelost. En die man werd dinsdagochtend in een woning in de wijk Dijn aangehouden. Het gaat om een 28-jarige man. Hij wordt verdacht van een schietpartij. En uit onderzoek is ook gebleken dat de man betrokken was bij een overval op 2 januari van dit jaar in een woning aan de Mexicoweg. Hij is voorgeleid aan een hulpofficier van justitie en in zijn huis is onderzoek gedaan. Daarbij zijn verschillende goederen aangetroffen die in beslag genomen zijn voor nader onderzoek. Groep jongeren aangehouden na vechtpartij. Dat heeft de politie gisteren bekendgemaakt. Er vond een vechtpartij plaats op maandagavond al, de John de Polstraat. Toen de politie een melding kreeg en een kijkje ging nemen, zagen ze 2 jongeren op straat liggen. Die waren mishandeld en moesten naar het ziekenhuis worden gebracht. In totaal zijn toen 7 jongeren in de leeftijd van 15 tot 18 jaar aangehouden. De vechtpartij heeft onder meer plaatsgevonden met gebruikmaking van een machete, een sleutel, gereedschap en stenen. Verschillende jongeren zitten nog vast, enkele anderen zijn voorlopig vrijgelaten. De minister wil wapenbezit aanpakken. Dat is een voorstel van minister van Justitie, Charlton Hato. Die heeft gisteren aangekondigd dat het wetsvoorstel om de gevangenisstraf voor illegaal wapenbezit te verhogen is ingediend bij het parlement. De straf voor het bezit van een vuurwapen is momenteel maximaal 4 jaar en zal worden verhoogd naar maximaal 6 jaar gevangenisstraf. Er wordt natuurlijk gekeken naar wat de omstandigheden zijn, maar de minister wil het mogelijk maken dat er zwaarder gestraft wordt voor wapenbezit om op die manier illegaal wapenbezit op Curaçao tegen te gaan. En vandaag sluit de rechtbank de zaak Brood. Dat heeft allemaal te maken met Toonbrood. De koninklijke marechaussee die vorig jaar op 31 mei is doodgeschoten. In zijn huis op 20 december vond er een rechtszaak plaats. En daarbij is tegen 20-jarige Amon F. 28 jaar geëist. Er zijn verder straffen van 20 jaar, 18 jaar en 5 jaar geëist. De zaak is nu gesloten, wat betekent dat er op 29 januari uitspraak zal worden gedaan. Volgens de officier van justitie zijn de hoge straffen gerechtvaardigd omdat ze bewust met wapens en ook doorgeladen wapens in het huis van Brood zijn gegaan en hem daar hebben doodgeschoten. Het doel van de overvallers was volgens eigen zeggen diefstal en niet moord, maar het Openbaar Ministerie rekent hen deze zaak heel zwaar aan. Betonnen oplossing voor gaten in het wegdek. Nou, gaten in het wegdek is een probleem wat we vaak zien, waar veel mee te maken is. En nu zag de fotograaf van de Extra dat er in het brievengat de gaten worden gedicht met beton,
Om op die manier ervoor te zorgen dat de auto's niet beschadigd raken als ze daar langs rijden. De rest van de maand zal er nog veel werkzaamheden zijn. Mensen moeten dus ook voorzichtig rijden. Maar aan het eind van de maand moeten er geen grote gaten in de wegdekken meer zijn. In ieder geval in de wijk Brievengat. En er wordt verder over heel Curaçao aan deze problematiek gewerkt. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want daar is de politie bezig met het aanpakken van het scooterprobleem. Er is volgens de politie sprake van een aanhoudende overlast door scooters in het verkeer. Dus een grote hoeveelheid scooters was in beslag genomen en de politie heeft de afgelopen periode mensen gevraagd hun scooter te komen ophalen. Maar de eigenaren hebben het in grote getalen laten afweten. Dat betekent dat de scooters die nog bij de politiebureau stonden allemaal vernietigd zijn. U ziet het op de beelden. De politie die heeft daarmee in samenwerking met de overheid van Sint Maarten besloten de niet opgeëiste voertuigen af te voeren. Wat betekent vernietiging. En dan gaan we naar Curaçao, want het Tumba Festival 2025 is opgedragen aan Elia Isenia. Zij is natuurlijk bij elke cultuurliefhebber op Curaçao bekend als een van de Tumba-koninginnen van Curaçao. Ze won het in 1991, in 2002 en in 2010. En nu wordt het festival speciaal aan Doña Elia Isenia opgedragen. En dat is een mooi eerbetoon. Tot slot nog de jaaropening van de Sint Franciscus College. De leerlingen zijn het jaar goed begonnen met een dienst in de kerk van Janwee. Daarmee is natuurlijk dank gezegd aan God en gehoopt dat er een mooi schooljaar gaat plaatsvinden. Dat zijn leuke, mooie foto's. En dan gaan we nog naar internationaal nieuws. Want de Mexicaanse president heeft gereageerd op uitlatingen van de aankomende Amerikaanse president Donald Trump. Volgens de president van Mexico, Claudia Sheinbaum, is er geen bewijs gevonden dat fentanyl in haar land wordt geproduceerd. Ze reageert op dreigementen van Donald Trump om tarieven op te leggen als de handel in deze drugs blijft voortduren. Volgens Sheinbaum is het officiële beleid van haar regering om deze druk te bestrijden. En ze verwees naar een inbeslagname van meer dan een ton fentanylpillen begin december. Ze voegde eraan toe dat de autoriteiten toezicht houden op alle productie van drugs in het eiland, maar dat de beschuldigingen van Trump dat Mexico grote hoeveelheden van deze drugs in Amerika zou transporteren niet waar zijn. En zoals bekend komt Trump op 20 januari aan de macht. Hij heeft gedreigd om de tarieven van 25% in te voeren op Mexicaanse importen als drukmiddel om de drugshandel en de stroom van illegale migranten te stoppen. En hierop heeft de Mexicaanse president gereageerd. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws hier in de omgeving voor u in de gaten houden. En dat doen we morgen weer en ik hoop dat u er dan weer bij bent. Tot ziens, dag.